Ze geven ons geen andere keus dan dit middel nog zwaarder en strategischer in te zetten. We vechten gewoon voor ons recht. Staat ons toe, ze hebben genoeg geld gekregen van BMW en van andere bedrijven. Dus ze kunnen wel een ander bedrijf kopen. Daar is het geld wel, maar voor ons niet. Kijk, uiteindelijk heeft het overleg niet geleid tot een oplossing. Het was ondermaats. Hè. De leden hebben dat op 22 mei, maandag, hebben ze dat unaniem weggestemd. Dat betekent dat alles eigenlijk weer opnieuw begint. Hè. Dus het ultimatum wat wij gesteld hadden voorheen gaat weer herleven. En de onderhandelingen beginnen feitelijk helemaal opnieuw. VDL heeft op zijn beurt juist gedreigd dat een bonus van €7500 wordt ingehouden als er opnieuw werkonderbrekingen zouden komen. Maar dan weet je toch wat speelt. Gewoon mensen naaien en wij zijn niks anders dan slaven voor VDL. Die €7.500. Ik geef €7.500 hem. Hij kan beter mondig houden. Hij moet een keertje, familieleden, diegenen die beslissing nemen, die moeten een keertje naar de spiegel kijken en een beslissing nemen. Want we zijn geen bedelaars. Wij willen gewoon onze rechten, klaar. Inmiddels krijg je misschien als buitenstaander een beetje ook het gevoel dat beide kanten zich een beetje in gaan graven en ook een beetje tegen elkaar op gaan schreeuwen. Hoe ervaart u dat? Ja, ik denk dat je het goed omschrijft. Dat is ons gevoel ook een beetje. Wij zitten natuurlijk het liefst aan de onderhandelingstafel met de werkgever. Aanstaande donderdag 1 juni gaan we hier weer bij elkaar komen op dit plein. Hetzelfde feestje en voor 24 uur. Wat vinden jullie daarvan?